wie wordt net overal gelijk. En dan ga ik het over het waar. En dan ga ik het over wol of geen zinnen. Of een protte zinnen of minder zinnen, meer bewolking. Maar hier bij de pijn biedt van een beetje 23 graden, maar de zinnen erbij en een noffelijk koeltje. Joen en vannacht. Nou, laat ik beginnen met Joen. Om 8 uur heen is het nog zijn jontje en 21 graden. En dat is poetend zitten zwaar. En dan vannacht opklarings, flinke opklarings, temperatuur 14, 15 graden. Wind zuid-zuidwest en die is matig en vrij krachtig. Morgen dag, een prachtige dag voor alle boetenactiviteiten in de provincie. Van het dorpsfeesten en geen maar terug. Het wordt een dag met zinnen, maar het droeg waar. Maar ik een dag met bewolking. De temperaturen moeten er nog altijd wezen. Zo'n 20, 21 graden in de kustgebieden en zo'n 24 graden verderop op de provincie. En de wind uit het zuidwesten mooi, matig en vrij krachtig, maar misschien in het watergebied wel eens even krachtig, 4 van 6. En dan zetten we terug naar Montjoen, nog altijd een droeg. En dan gaan we op naar de snij. Ik nog een droege dag. Een dag met zinnen, een dag met bewolking. Maar even een beetje legere temperatuur. Jochentje en 21 of 22 graden. Natuurlijk bij de hoogste temperaturen verderop de provincie. Maar het is gemiddeld wel een warme dag. En de wind die komt dan uit het westen en zuidwesten mooi. Zal matig en krachtig wezen. We zorgen vooruit. Op Manje en op Tiesje en op Waasje droeg waar. We zullen een temperatuur op Manje om en bij de 19 graden in het Tiesje om en bij de 20. Waasje alweer zo'n 22 graden. En ik denk dat het simmerwaar gewoon terugzet. Wat eindtakken nog volle meer simmerwarmte. We moeten morgen maar weer even in het Waasje.